Zij gaan zo bij beat. Oké, nog een nummer. Oké, nee, ik zit het zelf. Ik is in London. Oké, luister gauw, ik loop in London. Ik zie nou die kant zien, oh ja. Oké joh, ik zijn exchange numbers. Oké, zij zei, check me nou later bij de coffeeshop. Ik zei nice, zij take me to later. But ik is zo ready man aan de kant zie en hij boven. Ik ben in die club. Ik zei, nee, ik is in die club. Ik is zo bezig. Dat kan ze kom zoek mij toe op. Ik zei, what fuck, hier zijn nou. Zij me, alsof ik een man is. Maar niet te verdien. Hoe lijkt het dan nou? Mijn brazen zei voor mij, jou gaan mij bro. Die kan is een gangster, maar niet te mij bro. Maar niet te verdien. Ze moet een half uur leven mij bro. Ze moet niet dat ik heb vergat wat in mij bro. Die kan is een rechtste gangbang mij bro. Zij flex aan het zijn zo online. Een cash. Met een strip en een klok. No, you have to run for your life, aya. Nee, ik hoor toe uit bij de club. Ze zei met zijn maat, ze zijn nou. I keep on running, my bro. I have to run for my life. I don't know what I got into myself. I got this mess. I have to run for my life. Nee, fuck this country. Oh wait, this country is een rechte school in my bro. Nee, man, niet, I have to hold for my leven. Ze zei, if I get you around here, you're gonna die. But zij was ook nog een freestyle.